Het bestuur van het oudste toneelgenootschap in Suriname, Thalia, is onlangs een samenwerking aangegaan met het Polytechnisch College voor de renovatie van de Schouwburg. Het is de eerste keer dat studenten van deze opleiding een analyse maken van een historisch gebouw om een bijdrage te leveren om het gebouw in haar oude glorie te herstellen. De studenten kunnen dat doen omdat ze de module onderhoud, terreinen en gebouwen in hun curriculum hebben. Het bestuur van Thalia heeft zich in 2019 onder meer ten doel gesteld om het achterstallig onderhoud ter hand te nemen. De samenwerking met PTC is een aanzet tot dit voornemen. De studenten zullen op basis van oude foto's van Thalia voorstellen uitwerken om het gebouw te herstellen. De voorzitter van Thalia, Humphrey Berggraaf, en zijn team hopen binnenkort de resultaten van deze renovatiewerkzaamheden aan de samenleving te presenteren.